verband met de planning, dus alsjeblieft wees op tijd. En het bruidspaar heeft gevraagd of we bij aankomst van hun op de feestlocatie naar buiten willen gaan, zodat we een groepsfoto kunnen maken en ons kunnen verwelkomen daar zo. Voor de mensen die kinderen hebben, er is een mogelijkheid op de feestlocatie dat er boven kinderen neergezet kunnen worden om te slapen. Als je een beetje bij kan dat boven ook. En over ongeveer een half uur, drie kwartier zullen we hier broodjes en een soepje zijn waar jullie van mee kunnen genieten. Dus is goed. Ja, dankjewel. Geef je ons naam van dankjewel. Goed, en als u broodjes daar eet, en vooral de kinderen, probeert u een klein beetje als ze dat daar nuttigen. Daar, daar. Oké, in de keuken. Oké, dankjewel. Ik weet niet wat